Wat zorgt ervoor dat mensen of partijen of instituties echt aan de slag gaan met het integreren van biodiversiteit op landbouwbedrijven? Dat is de focus van het Showcase-project. Daar gaat het echt om, omdat dat het allermoeilijkst blijkt te zijn. En dat is logisch, want boeren zeggen het in Nederland heel mooi. Hè? Als je rood staat, kan je niet groen denken. En heel veel boeren staan rood in Nederland. Dus als wij dan aankloppen met een mededeling van hey, wil je niet wat voor biodiversiteit doen? En dan gaan wij ook nog eens een keertje onderzoeken of jou dat niet wat oplevert via bijvoorbeeld een betere bestuiving of een betere plaagbestrijding. Dan zegt zo'n boer al heel snel van ja, hartstikke leuk, maar ik moet eerst kosten maken. En wie vergoedt die kosten? Ja, we zitten hier in het Renkumsbeekdal. En dat is een natuurgebied. Een mooi natuurgebied. En de reden dat we hier zitten is dat het heel mooi illustreert in hoeverre de natuur afhankelijk is van de omstandigheden. En die omstandigheden worden in grote delen van Nederland in sterke mate bepaald door landbouw. Landbouw is in Nederland heel erg intensief. Er wordt heel veel stikstof met name gebruikt. En die stikstof blijft niet beperkt tot de percelen, maar spoelt uit via de bodem of komt via stikstofdepositie door de lucht weer in natuurgebieden terecht. Maar dat is maar een deel van het verhaal. De rest van het landschap in Nederland wordt ook ontzettend strak aangeharkt. We hebben voor elke vierkante meter een bestemming. En het moet precies op de juiste manier beheerd worden. En ja, daar kan de natuur niet goed tegen. De natuur is gebaat bij een beetje rommeligheid, bij variatie. En daar hebben we niet meer zoveel van in Nederland. De biodiversiteit is belangrijk voor ons als mensen. Omdat het mooi is, omdat het fascinerend is, omdat het een onderdeel van onze wereld is. En daarnaast zorgt veel biodiversiteit ervoor dat ecosystemen goed functioneren. Dus op het moment dat een ecosysteem bestaat uit één soort en de omstandigheden veranderen, dan heb je grote kans dat zo'n ecosysteem minder begint te functioneren. Als je veel verschillende soorten hebt, dan betekent dat dat er altijd wel een soort aanwezig is die onder die omstandigheden goed functioneert. We hebben het beheer van ons landschap zo ingericht dat het zo efficiënt mogelijk is. Dus alles wat je daaraan begint te sleutelen omdat het beter zou zijn voor biodiversiteit, dat brengt extra kosten met zich mee. Bijvoorbeeld kosten voor een boer of kosten voor een gemeentelijk beheerder van wegbermen. Dus die kosten die moeten op een of andere manier terugverdiend worden. Ofwel omdat wij als maatschappij dat waardevol vinden en dus zeggen daar gaat meer geld naartoe. Ofwel omdat wij als consument vinden van een boer die op een betere manier bezig is voor biodiversiteit, die krijgt meer geld voor zijn product. Maar dat verdienmodel, zoals dat dan tegenwoordig mooi heet, dat moet goed geregeld zijn om echt ervoor te zorgen dat die maatregelen van de grond komen. Ja, er is zeker hoop voor biodiversiteit in Nederland. Ik denk wel dat we er nog heel hard aan moeten werken. En dat moet gebeuren, zonder meer.